Als ik losroep, luistert iedereen. Dat hoop ik wel, anders krijgen we ongelukken. Nee, niet iedereen. Ik word wel eens boos, ja. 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 Als ze niet luisteren. Ja, tuurlijk. Maar ja, dat is een beetje emotie. Hè. Maar soms dan is het zo druk voor die goal dat ze dan zelf besluiten van we schieten die bal zelf maar weg om geen risico te nemen. Maar voor een keeper kan dat toch wel eens frustrerend zijn. Ja. Dus dat hoort erbij. Ik ben een gangmaker in de groep. Een gangmaker in de zin van? Kleedkamerhumor, muziek opzetten, vervelend doen naar anderen. Nee. Veel leuk doen. Nee, ik denk een aantal jaren geleden wel, maar ik denk dat ik nu wat rustiger ben geworden. Ja, ik ben wel sowieso rustig van mezelf. Dus er zijn andere mensen die dat voor mij doen, denk ik. Wie is nu de gangmaker? Ja, lastig. Ik denk dat het een beetje wel van alles is hier, zeg maar. Het is een kwestie van geduld. Ja, hij komt me bekend voor, maar ik kan hem niet afmaken. Rustig wachten. Ja, iets met wachten, toch? Of niet? Rustig wachten tot heel Holland-Limburg loopt. Hij kwam me bekend voor. Ik ben beter met mijn handen dan met mijn voeten. Ja, Dat is handig voor een keeper. dat lijkt me het belangrijkste. Ja. Nee, denk ik niet. Ja, nee, dat denk ik niet. Allebei. Ja, ik denk allebei, maar ik denk dat ik met mijn voeten wel redelijk comfortabel ben. En tenslotte, ik heb een bijzonder ritueel voor de wedstrijd. Nee, ik ben heel nuchter en ik zie wel wat er gebeurt. Een rondje wandelen of zo. Of thuis nog even rekken. Heel rustig, alles op zijn gemak. Je gaat niet eventjes de lat aantikken of eerst je linkerhandschoen aan en dan je rechterhandschoen. Nee. Ik heb iemand gehad bij Ajax die deed altijd zijn sokken blind om. En dan kwam je dus achter bijvoorbeeld dat rechts om links zat en dan moest hij ze alsnog verwisselen. Heel gek, maar ja, ik heb het ook niet verzonnen. Maar... Ik ben gewoon heel normaal eigenlijk. Nee, alles lekker rustig aan.